De rechercheur uit Kerkrade werd vanochtend gearresteerd, net als de twee andere verdachten van 36 en 42 jaar uit Heerlen en Kerkrade. Justitie tilt het zwaarst aan de mogelijke corrupte rechercheur. De politie is een van de belangrijkste hoekstenen van onze samenleving. Wij moeten daar met z'n allen op kunnen vertrouwen, op die politie. Dat doen we ook. Maar zaken als deze schaden dat vertrouwen natuurlijk wel. De aanhoudingen volgen na een onderzoek van een jaar. Dit startte op initiatief van het team criminele inlichtingen van de politie Limburg die de man op het spoor was gekomen. Nu zijn er de verdenkingen. Dat hij informatie uit de politiesystemen heeft doorgesluist naar derden tegen betaling. Daarnaast wordt hij ervan verdacht dat hij zijn geheimhoudingsplicht als ambtenaar heeft geschonden. En op de derde plaats wordt hij ervan verdacht dat hij de urenstaat waarin hij zijn gewerkte uren moet verantwoorden niet juist heeft ingevuld. De twee anderen worden verdacht van uitlokking van schending van de geheimhoudingsplicht en poging tot omkoping van een ambtenaar. Vandaag zijn ook enkele panden doorzocht, de woningen van de verdachten, maar ook het politiebureau in Kerkrade waar de rechercheur werkzaam was. U moet dan denken aan computers, USB-sticks enzovoort. Een politieman die zijn boekje te buiten gaat, dat neemt justitie hoog op. De man wordt verdacht van ambtelijke corruptie, van valsheid in geschriften en van het lekken naar derden. Wie die derden zijn en wat hij aan de derden gelekt zou hebben, daarover zegt justitie voorlopig niks. Daar kan ik u geen verdere informatie over geven in het belang van het onderzoek dat nog loopt. Vrijdag wordt duidelijk of de rechercheur langer in voorarrest blijft.